Bij elk toetsenbord van Mistel krijg je een keycap poeder. Wat de keycap poeder doet, is de toets, ofwel de keycap van het toetsenbord afhalen. In principe is het best wel makkelijk. Je zet hem over de toets heen en je trekt hem voorzichtig los. Nou, vervolgens kun je heel makkelijk oftewel de keycap schoonmaken, of je kan misschien wat vuil in je toetsenbord verwijderen. Het terugplaatsen is heel makkelijk. Je duwt hem gewoon terug in het toetsenbord. Je hoort een klein tikje en dan zit het weer.